Maar ja, leuk dat je er bent en fijn dat je ook gevraagd bent om dit in opdracht te doen. Hey, Lord, Lord, hear me praying, Lord, Lord, hear me praying, Lord, Lord, hear me praying all on that day. Sinner man, you ought to be praying, sinner man, ought to be praying all on that day. I find power, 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 Yeah, this a revolution in our time. Everybody's fighting, change coming, yes. That's why it's an acronym for riot. Everybody has a voice, don't you dare stay silent. If you say nothing, you are an accessory to violence. Let these words dry the tears of our people that are crying. We can bring back hope, but not the people that are dying. It's what happens when the people you've oppressed ask for change in the country that they built, but you've ignored and denied. This is Sandra Bland, George Floyd, and every single family. Police brutality has intervened in and destroyed. Couple bad cops can't define all you other boys, so every good cop needs to stand up and make some noise. Black, white, Asian, doesn't matter, cause we can't avoid. So let's all come together, join hands, and yes, get annoyed at people who believe racism makes sense in a country built off minorities, slave work employed. Nobody's born racist, man, it's something you learn, deep rooted in your brain from the day of your birth. I think it's time that we repair all of these bridges we burned and let love out of our hearts onto the cheeks we've turned. Spread love, show love, let's get rid of this curse. Don't wait for anyone to act, man, you go first. 400 years wasted, let's get rid of this hurt, cause that's the only way we'll ever see peace on earth. Change is what we really need. Cut me open, cut you open, res the color, every single human being bleeds. Let's come together, cotton citizens and in between, and rally for the rights of everybody in humanity. Black, blue, white, green, playing for the same team. Mine, I'm okay, but boy, that doesn't mean I can't dream. Black lives matter, shouldn't anger you or make you scream. All lives matter. I see my life come shining from the west down to the east. Any day now, any day now. Really. They say every man needs protection. They say every man must fall.
direction. Somewhere inside these walls, I see my life come shining from the west down to the east. Any day now, any day now, I shall be released. He understands a man in this lonely crowd, a man who says he's not to blame. All day long I hear him hollering so loud, just crying out that he's not to blame. See my life come shining from the west down to the east. Any day now, any day now, I shall be ain't got no home, ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class, ain't got no skirts, ain't got no sweaters, ain't got no perfume, ain't got no love, ain't got no faith. I ain't got no culture, ain't got no mother, ain't got no father, ain't got no brother. Ain't got... Dames en heren, beste mensen, kijkers thuis, dat is altijd wel interessant om dat ook te kunnen zeggen. Kijkers thuis, welkom vanuit Studio Tresor bij de presentatie van een bijzonder boek. Sporen van het slavernijverleden in Friesland van Barbara Hinkes. We zullen haar straks uitvoerig over het boek horen spreken. Speciaal welkom aan de burgemeester van Leeuwarden, de heer Buma. Speciaal welkom ook aan Jelisa Schiphorst. Jelisa die zich op allerlei manieren inzet voor een open en inclusieve samenleving in Friesland en nog veel groter. Ook jou zullen we straks nog horen. Dames en heren, er gaat een golf van bewustwording door deze maatschappij. Gericht op, ja, hoe worden we open, hoe worden we inclusief. We weten er alles van, Zwarte Pieten discussie, noem het maar op. Wrevel eerst, verzet misschien een beetje, maar dan uiteindelijk toch die bewustwording van ja, we moeten die kant op. We moeten naar die inclusiviteit toe. En we moeten door mechanismen en door automatismen, denkpatronen heen breken die mensen buitensluiten, negatief profileren of wat dan ook. En hoe kun je daar nou als archief, als bibliotheek een rol in spelen? Dat is iets wat ons steeds meer bezighoudt. De musea zijn ermee begonnen. Dat hele denken, die golf van bewustwording, gaat nu ook door archieven en bibliotheken. En ja, ik heb voor mezelf eens een vergelijking getrokken met de discussie die we ook hebben, fantastisch boeiende discussie over standbeelden. Als je dat nou doortrekt naar archieven, zou je dan ook zo'n discussie hebben.
Zou je dan alle archieven die we hebben waarin iets over inclusiviteit, exclusiviteit gezegd wordt, die zeg maar niet meer helemaal passen bij hoe wij het zien, zou je die moeten vernietigen, wegdoen? Nee, natuurlijk niet. Ik denk juist dat het onze taak is om die geschiedenis, die archieven, al die collecties zoveel mogelijk te laten zien. Uit die verborgenheid te halen, in de transparantie, in de openheid te brengen, zodat wij als archief, als bibliotheek mee kunnen doen, eigenlijk maatschappelijk een rol kunnen spelen, kunnen interveneren in maatschappelijke processen van reflectie, discussie. En ja, wat is verleden, wat is heden, hoe gaat het naar de toekomst? Een van de meest actuele en gevoelige discussies op dit moment. Als archief, als Tresor, als regionaal historisch centrum willen we dat proces activeren, stimuleren. En ik denk dat we daar ook vanmiddag en met de bijdrage die we geleverd hebben aan het boek een rol in spelen. De komende tijd gaat dat echt, ook die discussie over collecties, gaat helemaal los in onze sector. En ik wilde mijn korte inleiding besluiten met een citaat wat ik net vond van de bibliotheekfilosoof David Lenkes. Die zegt, bad libraries build collections. Die verzamelen van alles, stoppen dat in depot en zijn klaar. Good libraries build services. Die doen er ook nog iets mee. Maar great libraries build communities. En dat is denk ik wat ook hier bij ons en bij onze buren en alle erfgoedinstellingen steeds meer het besef wordt. Wij doen mee aan het bouwen van een samenleving. Wij geven ideeën, we geven stof tot reflectie aan de samenleving. En dat is toch eigenlijk onze centrale rol. Waar zou je het anders voor doen? Nou, dat is denk ik een beetje ons thema hier vanmiddag van ons als organisatie. Maar het gaat nu niet om Tresor, het gaat om een belangwekkende publicatie. En ik geef graag Barbara Henkes het woord om ons daar in dat verhaal mee te nemen. Barbara. Dank je, Bert. Ik moet eerst even iets technisch doen wat niet mijn sterkste kant is. Namelijk deze loop tot een einde brengen. Kan je me helpen? Zie? Ja? Want ja, ik geloof dat dat hier iets moet zijn, of juist niet. Voilà. Ja, en dan moeten we even die andere. Hier rechts. Ja, excuus voor dit ongemak. Zitten we nu in mijn presentatie? Ja, dit is niet eenvoudig. Ja, daar rechts. En dan die onderste. Ja, en dan. Ja, graag. Nou, daar zijn we. Sorry voor de vertraging. Maar ik ben niet in de wieg gelegd voor alle techniek, zelfs niet voor livestreams. Dus daar zijn ook geweldige mensen voor om dat allemaal te doen. Waar ik mee wilde beginnen is dat in september 2018 Tresor in dezezelfde ruimte gelegenheid bood om een samenkomst te organiseren om het onderzoek naar sporen naar het slavernijverleden in Friesland verder aan te zwengelen. En ook daar hebben we documentatie van. Je ziet hier. Dat was niet omdat er nog niks gebeurd was, integendeel. In 2004 zocht de historicus Alexander Stipriaan al naar de Friese sporen voor zijn boek Op zoek naar de stilte, gevolgd door Ate Jongstra en Erika Tervelde met hun project De ziel van de gospelzanger. Daarnaast ontwikkelde het landelijk netwerk Mapping Slavery het plan om de geschiedenis van de Nederlandse slavenhandel en slavernij letterlijk op de kaart te zetten. Door verhalen van over mensen, organisaties en objecten die daarmee te maken hadden te verbinden aan concrete locaties. En dat hebben wij met dit boek ook weer gedaan.
Nou, dankzij hun pionierswerk en met steun van collega's, studenten en tal van enthousiaste deskundigen en amateurs in de Friese archieven, Bert noemde het al, de Friese musea en ook de lokale geschiedenisverenigingen, niet te vergeten. Want in Friesland zijn er nogal wat van die verenigingen en die zijn enorm actief en ook zeer hulpbereid. Nou, dankzij al die steun ligt er nou dit boek dat wij zo uit de kist gaan halen. Tresor vervulde daarbij een centrale rol en dan niet alleen vanwege de gezamenlijke begeleiding van stagiaires die hier onderzoek konden doen in de archieven, maar ook door de ruimhartige financiële ondersteuning, zowel van Tresor zelf als van de stichting Vrienden van Tresor. Nou, die hebben het mede mogelijk gemaakt dit boek te realiseren. En het is een rijk geïllustreerd boek geworden voor een breed publiek. Dat, hopen we natuurlijk, uitnodigt tot nadere kennismaking met deze zowel lokale als regionale en wereldomvattende geschiedenis. Nou kan het u niet ontgaan zijn dat de belangstelling voor en de kennis van het slavernijverleden in de afgelopen jaren sterk is gegroeid. En vanochtend kon u dat nog zien in de krant, over dat het slavernijverleden nu tastbaar online is geworden. Het Nationaal Archief speelt daar ook een belangrijke rol in. Helaas is dit nu na het verschijnen van dit boek, maar het stimuleert natuurlijk om verder te gaan met dergelijk onderzoek. Maar dat was natuurlijk niet alles. Vorig jaar is het thema slavernij en de persoon van Anton de Kom opgenomen in de herziene historische kanon van Nederland. En ik hoorde zojuist dat er ook hard gewerkt wordt aan een herziening van de Friese kanon. Tegelijkertijd werd Anton de Kom, zijn klassieker, Wij slaven van Suriname uit 1934, opnieuw uitgegeven. Denk ook aan de roman van Cynthia McLeod, Hoe duur was de suiker, die de basis vormde van een bioscoopfilm en van een miniserie op televisie. Er worden bovendien prachtige muziek, theaterstukken en fascinerende podcasts gemaakt, zoals De Plantage van onze voorouders. Die laatste was het resultaat van een gezamenlijk project, een gezamenlijke zoektocht, van naar een gedeeld en verdeeld verleden door een nazaat van een plantage-eigenaar en een nakomeling van een slaafgemaakte vrouw die op diezelfde plantage te werk was gesteld. Ook zorgde nieuw onderzoek ervoor dat onze blik werd verbreed naar slavernij in Zuidoost-Azië, naar de omvangrijke inzet van slaafgemaakten in dat deel van de wereld, wat eigenlijk aanvankelijk nog helemaal niet in het beeld was. De vraag is dan, waaraan hebben we die toegenomen aandacht en kennis rond dat slavernijverleden? Waar hebben we dat aan te danken en waar hebben we het voor nodig? Waarom vond ik het nou zo de moeite waard om mij daar de afgelopen jaren zo intensief in te verdiepen? Nou, voorop staat, ik denk voor iedere historicus, nieuwsgierigheid. Waar ieder onderzoek mee begint, is de vraag, ja, wat waren we nu eigenlijk, wat weten we nu eigenlijk over de activiteiten van Friezen in de Nederlandse koloniën en van hun omgang met de inheemse bevolking en slaafgemaakten die er voor hen moesten werken? En wat betekenden die activiteiten en omgangsvormen voor de Friese samenleving sinds de 17e eeuw tot op de dag van vandaag? Het koloniale verleden, met slavernij die daar inherent aan is, was niet iets dat zich uitsluitend ver weg van de lage landen aan de Noordzee afspeelde. Integendeel. Of wij nu al generaties lang in de Hollandse polders of de Friese venen zijn groot geworden, of dat onze persoonlijke voorgeschiedenis gelegen is in het Caraïbisch gebied, de Indonesische archipel of het Afrikaans continent, de koloniale geschiedenis heeft onze omgeving, onze samenleving
toentertijd en sindsdien gevormd. En daarom gaat het slavernijverleden ons allemaal aan. Ook degenen die sinds mensenheugenis gebleekt zijn in de Friese regen en de Friese wind. Zoals ik eerder al eens benadrukt heb, het gaat er mij niet om Nederlandse of Friese Friezen postuum aan de schandpaal te nagelen vanwege hun aandeel in de slavenhandel en de slavernij. Schaamte en schande bieden geen nieuwe inzichten in historisch gegroeide ongelijkheid en de gevoeligheden die daaruit voortvloeien. En juist daar is het mij om te doen. Dit boek over sporen van het Friese slavernijverleden toont vele uiteenlopende manieren en momenten waarop de gevolgen van het kolonialisme in verre landen terugkeerden naar Nederland en in het bijzonder naar Friesland. Denk alleen al aan de tienduizenden Friese varensgasten en soldaten. Je ziet hier alleen al een deel in Leeuwarden uit de tweede helft van de 18e eeuw. Goed, die tienduizenden Friese varensgasten en soldaten, naast planters, bestuurders en dominees uit Friesland, die op schepen van de Verenigde Oost-Indische Compagnie, de VOC, en de Verenigde West-Indische Compagnie, de WIC, vertrokken, elders bleven of weer terugkeerden. Wat stuurden zij retour en wat namen ze mee terug? Naast kostbare koloniale producten en goede verdiensten waren dat verhalen over de ander. Onbekenden met een andere huidskleur die gevangen waren genomen en als koopwaar verhandeld en gebruikt werden. Dat betrof zowel de inheemse bevolking als de aanvoer van slaafgemaakten van elders. Soms namen de kapiteins, de planters, de bestuurders vrijgekochte slaven of hun kinderen van slaafgemaakte moeders met zich mee terug naar Friesland. Dat gebeurde vanaf het begin van de 17e eeuw tot de opheffing van de slavernij in 1863. Maar bedenk dan dat de meer recente komst van landgenoten uit Suriname, de Antillen, de Molukken of Indonesië in de 20e eeuw daar niet los van staat. Zij kunnen zeggen, wij zijn hier omdat jullie daar waren. Om te begrijpen hoe dat zit, wil ik eerst kort stilstaan bij de VOC en de WIC, die een cruciale rol speelden in de geschiedenis van de slavernij. Zij creëerden de verbanden waarmee nu, na het opdoeken van beide handelsondernemingen aan het eind van de 18e eeuw, de koloniale verhoudingen, inclusief de slavernij, nog meer dan een halve eeuw gehandhaafd konden blijven. De geschiedenis van deze transnationale handelsondernemingen begon in het begin van de 17e eeuw met de oprichting van de Verenigde Oost-Indische Compagnie en 20 jaar later gevolgd door de oprichting van de West-Indische Compagnie. Zij verdeelden het monopolie op de overzeese handel tussen, vanuit Europa gezien, het oosten in de... Even kijken. Ik wou even naar de kaart, maar daar komen we later op. Het oosten in de Aziatische regio en het westen in de gebieden van de Atlantische Oceaan. Ook de admiraliteiten van de Nederlandse Republiek waren betrokken bij deze overzeese handel, als er extra steun verleend moest worden om de beoogde gebieden met geweld te annexeren. Zo voer de uit Koudem afkomstige zeeofficier Jacob Binkes in dienst van de admiraliteiten van Amsterdam voor een veroveringsexpeditie naar het Caraïbisch gebied. Hier hebben we de kaart en hier hebben we Binkes. Bij die helletocht in 1676, langs de Franse koloniën Cayenne, Sint Maarten en Tobago, werden suikerrietvelden platgebrand, suikermolens geconfiskeerd en honderden slaafgemaakten meegevoerd om elders veroverde gebieden in cultuur te brengen. Binkes, naar wie in Koudem, Heerenveen en ook hier in Leeuwarden straten zijn vernoemd, zaaide dood en verderf op deze eilanden.
Nu kunt u zeggen, ja, alles goed en wel, maar deze Bincus was in dienst van de Amsterdamse en niet van de Friese admiraliteit. En bovendien, Friesland had helemaal geen afdelingen van de WIC en evenmin van de VOC. En dat klopt. Amsterdam vormde het centrum van al deze handelsactiviteiten, met afdelingen of zogenaamde kamers in sommige gewesten zoals Groningen, maar niet Friesland. Evengoed maakten Friese en Friese instanties deel uit van dat wereldomvattende handelsnetwerk, want Friesland was en is geen geïsoleerde stip op de kaart waar alle ontwikkelingen aan voorbij gaan. Friesland vormde een dynamisch middelpunt van meerdere handelsstromen die vele Friezen van de Oostzee tot in Brazilië brachten en van Amsterdam, Batavia en Decima tot in Kaapstad. Tussen Amsterdam en Friesland was sprake van intensief verkeer over de Zuiderzee. Dat hoef ik u niet te vertellen, dat weet u natuurlijk allemaal. Maar ook investeerden Friezen in de beide handelsondernemingen als zij over het nodige kapitaal beschikten. Uit de eerste methodologisch onderbouwde berekeningen is duidelijk geworden dat ruim 5% van het Nederlands bruto binnenlands product in de tweede helft van de 18e eeuw op slavernij was gebaseerd. Maar om meer te kunnen zeggen over de uiteenlopende manieren waarop Friesland en de Friezen betrokken waren bij en geprofiteerd hebben van slavenhandel en slavernij, moeten we ons realiseren dat profijt niet beperkt blijft tot klinkende munt. Winst wordt niet enkel uitgedrukt in termen van economisch kapitaal, maar evengoed in termen van sociaal en cultureel kapitaal. Aandelen in de handelscompagnieën boden de deelnemers toegang tot een sociaal netwerk, waarbinnen kennis en informatie werden uitgewisseld, banen werden vergeven en gunstige huwelijken werden bedisseld. Je kan de VOC, evenals de WIC, zien als een ondernemersclub, waar vermogende Friezen met elkaar en met anderen buiten het gewest in contact kwamen. Een dergelijk netwerk leverde niet alleen financiële voordelen op, maar ook goodwill en sociaal aanzien. Die status kwam ook ten goede aan anderen, bijvoorbeeld kunstenaars, die de opdracht kregen om vooraanstaande Friezen in het gezelschap van zwarte bedienden op het doek vast te leggen, of die van de elite voor die elite objecten vervaardigden die naar deze verre orde verwezen, zoals deze Nautilus-bokaal, rechts. Overigens zult u deze bokaal niet in het boek tegenkomen, omdat ik Vogelzang-Staten, genoemd naar de voormalige eigenaar van de bokaal, niet kon inpassen in een van de geplande fietsroutes. Wellicht krijgt de bokaal nog een plek in het Fries Dagblad, waar een serie zal verschijnen over de Friese sporen van het slavernijverleden als bonus bij dit boek. Hoe kwamen we nu deze en andere uiteenlopende vormen van betrokkenheid bij de slavernij in Friesland op het spoor? Nou, we begonnen ons onderzoek bij de slaveneigenaren van Friese herkomst. Aanvankelijk woonden zij vooral in de koloniën, maar in de 18e eeuw bleven zij steeds vaker in de Republiek. Als absentee, afwezige eigenaren van de plantages delegeerden zij het dagelijks toezicht over het slavenwerk en de plantages aan directeuren en administrateurs ter plekke. En deze plaatsvervangers beschikten op hun beurt ook weer over slaafgemaakten en hadden vaak zelfs ook aandelen in de plantages, wat hen ook weer tot eigenaar maakte. Hier ziet u links de kaart van Lavaux van Suriname, een algemene kaart, met daarin getekend de verschillende plantages. Het is een uitsnede. En rechts een portret van zo'n directeur. In de West-Indische koloniën konden wij hen achterhalen dankzij het Nationaal Archief in Den Haag. Dat beschikte over gedigitaliseerde lijsten, met name van eigenaren die bij de opheffing van de slavernij in 1863 werden gecompenseerd voor het verlies van hun eigendom. Maar misschien zal het u verbazen,
Maar bij de opheffing van de slavernij werden niet de slaafgemaakten gecompenseerd voor het leed en de gederfde inkomsten, maar de eigenaren. Dat gold zowel voor de Nederlandse koloniën in het Caraïbisch gebied als in Zuidoost-Azië, al is over de compensatie in dat laatste gebied nog weinig bekend. Des te meer is er bekend over de onbetaalde dwangarbeid of contractarbeid die na het einde van de slavernij volgde, niet enkel in Nederlands-Indië, maar ook in het Caraïbisch gebied, waar geronselde Javanen uit het Indonesische archipel en Hindoestanen uit India naartoe verscheept werden en tegen een hongerloon in de arbeid van vrijgemaakte slaven moesten voorzien. Met een onderzoeksbeurs van Tresor nam mijn collega Margriet Fokke de lijsten met namen van gecompenseerden als uitgangspunt voor haar onderzoek naar de betrokkenheid van Friezen bij de slavernij. En het resultaat verscheen eerder in de Vrije Fries van 2018. En ook de studenten Nienke Smit en Iris van der Veen volgden die weg en publiceerden in het tijdschrift Friesland. Het ging ons niet alleen om de concrete bedragen die de gecompenseerden incasseerden, maar ook om de vraag hoe de beslissingen van die Friese eigenaren het leven van slaafgemaakten op de plantages beïnvloeden. En of de eigenaren zich mengden in het debat over de afschaffing van de slavernij. Nou, een treffend voorbeeld wil ik u niet onthouden. Dat was de familie Engelen, naar wie in Heerenveen de Engelenstraat is genoemd, die haaks aansluit op de Binkjesstraat. De familie Engelen beschikte al meerdere generaties over aandelen in de Surinaamse suikerplantage Vossenburg. De conservatieve politicus en bestuurder Willem Engelbert Engelen, woonachtig in een prachtig pand in Leeuwarden, kwam dan ook in aanmerking voor compensatie vanwege de opheffing van de slavernij. Nu had hij 10 jaar eerder als lid van de Tweede Kamer namens het kiesdistrict Sneek fel geageerd tegen het idee van de afschaffing van de slavernij. Dat was dus de ene poot. Hoe hebben ze zich hier verhouden ten opzichte van die debatten die er gaande waren? Anderzijds was er in diezelfde periode, speelde er op die plantage Vossenberg een andere kwestie. Het suikerriet werd namelijk geplet met behulp van een suikermolen. Die suikermolen was afhankelijk van getijden, in ieder geval de Vossenberg. Hier zien we een suikermolen die gedreven werd door ossen, dat kon ook. Maar de Vossenberg draaide op water en de getijden. Dat betekende dat de slaafgemaakte, dat er maar 16 dagen gewerkt kon worden, omdat dan het getij goed was, en dat dan de slaafgemaakte ook heel hard, bijna 24 uur per dag door moesten werken. En het vervangen van die watermolen door een stoommolen, en hier ziet u een stoommolen, die rond 1850 in Suriname werd geïntroduceerd, kon de werkdruk sterk verlagen. Toch hielden de eigenaars van Vossenberg nog lang vast aan de watermolen. In de jaren tussen 1820 en 1860 kregen zij samen ieder jaar gemiddeld 20.000 gulden winst uitgekeerd. En dat is te vergelijken met 410.000 euro vandaag de dag. Dus dat was ook niet niks. Een tweede categorie van betrokkenheid bij slavernij wordt gevormd door de aandeelhouders van de VOC en de WIC, die bij een hoge inzet ook bewindvoerder konden worden. Hoewel Friesland geen eigen afdeling of kamer had, waren er dus de nodige Friese aandeelhouders. Friesen die investeerden in de Amsterdamse Kamer of ook wel in de Groningse Kamer. En zo stuiten wij op de particuliere investeerders Henricus Bijlanus, die aan het begin van de 17e eeuw in de Martinikerk in Franeker op de preekstoel stond, en zijn collega-predikant Johannes Moda uit Stavoren. Naast deze particuliere investeerders investeerde de kerk als instituut in aandelen waarmee slavenhandel en slavernij gefaciliteerd werden. De kerk speelt in de geschiedenis van de slavernij een uitgesproken ambivalente rol,
waarbij investeringen in koloniale praktijken en de inzet van slavenarbeid door zendelingen, missionarissen en gelovigen ter plekke parallel liepen aan oprechte afkeer van slavenhandel en slavernij. En dan waren er nog de bestuurders die in de koloniën op de handelsposten goud geld verdienden, te oordelen naar de levensgeschiedenissen van een aantal Friese gouverneurs-generaal. Te beginnen bij de Friese domineeszoon Pieter Stuyvesant in Nieuw-Amsterdam, het latere New York. Of de eigenaar van Wal Staten in Wiewerd, Cornelis van Aarsen van Sommelsdijk, die in Suriname Fort Sommelsdijk liet bouwen. En ook de in Leeuwarden geboren Joachim Baron van Plettenberg past in dit rijtje. Hij werd gouverneur in Zuid-Afrika van de Kaapkolonie en nam bij terugkeer naar Nederland in 1783 niet alleen zijn vrouw en kinderen, maar ook de 14-jarige Fleur van de Kaap met zich mee. Die werd bij zijn doop in Nederland omschreven als een lijfknecht geboren uit ene slavin in de Kaapkolonie. Omdat in de Nederlandse Republiek geen slavernij toestond, werd hij bij aankomst formeel vrij. Maar hoe konden hij en andere nieuwkomers dat weten? En waar konden ze naartoe als ze niet goed behandeld werden? Wat die vrijheid in de praktijk betekende, is nog maar de vraag. Niekle Dijkstra van het Historisch Centrum Leeuwarden achterhaalde dat Fleur van de Kaap uiteindelijk in Leeuwarden trouwde met de Friese Pieternella Veddema. En samen kregen zij een zoon en een dochter. Over de aanwezigheid en de levenslopen van vrijgemaakte slaven in Friesland is nog weinig bekend. Al waren ze er zeker, zo blijkt, uit meerdere geschiedenissen in ons boek. Die variëren van de doop in maart 1770 van Matthijs Karel Willems, ik citeer, een neger geboortig uit Berbice, ook een van de voormalige Nederlandse koloniën, tot de rechtenstudent Jacob Groenewoud, die met zijn vader mee naar Harlingen was gekomen en in 1730 terugkeerde naar Suriname, waar hij zelf plantage en dus slaveneigenaar werd, mogelijk ook eigenaar van zijn eigen moeder Bes. Zo ambivalent kunnen deze geschiedenissen van slavernij ook zijn. De koloniën en handelsposten boden volop gelegenheid om stinkend rijk te worden. Zo leert een speurtocht in de bestaande literatuur. De levensloop van Martinus Ballier laat zien hoe jonge mannen uit de lagere arbeidende klasse tot rijkdom konden komen in het kielzog van de VOC. Deze weesjongen vertrok in 1772 naar Amsterdam, financieel gesteund door de voogden van het stadsweeshuis hier in Leeuwarden. Na zijn chirurgijnsexamen trad hij in dienst van de VOC en voer naar Batavia. En om een lang verhaal en voor hem succesvol verhaal kort te maken, toen Ballier op 70-jarige leeftijd in 1823 in Nederlands-Indië stierf, bleek het nieuwe stadsweeshuis de universele erfgenaam te zijn van zijn nalatenschap, waaronder een groot aandeel slaafgemaakten. Na aftrek van de kosten van de legaten voor de familie in Leeuwarden en de hervormde kerk in Batavia bleef er omgerekend naar de huidige maatstaven ruim 1 miljoen over voor het weeshuis. En daar hebben wij voor dit boek weer van kunnen profiteren, want de stichting Nieuw Stadsweeshuis steunde het met een flinke donatie. De voormalige scheepschirurgijn Ballier brengt ons in het vaarwater van de al eerder genoemde Friese zeelui die bij de internationale handel betrokken waren. En naast aanwijsbare slavenhandelaren, zoals de in Bolsward geboren Frederik Philipsen, die we konden achterhalen dankzij de onvolprezen website slavevoyages.org en nu waarschijnlijk ook het Nationaal Archief, omdat die zoveel ontsloten hebben. Even kijken. Waren de meeste varensgasten eigenlijk primair betrokken bij het vervoer over
met slavenarbeid geoogste en bewerkte koloniale producten. En Abel Kooistra vond tijdens zijn stage hier op Tresor de logboeken van kapitein Sikke IJsbrand uit Workum en van zijn zoon Oepke Sikke Sparma in het Friese Scheepvaartmuseum. Die bevatten niet enkel bloemrijk taalgebruik over rondlopende winden, opwerkende luchten en zwaar stampende schepen, maar ook beeldende verslagen over hoe het stukgoed uit Nederland werd gelost om ruimte te maken voor meer dan 100 vaten suiker, punchons, rum, vele balen koffie, cacao, katoen en stapels kwassiehout. Nadat deze en andere producten in Nederland waren gearriveerd en deels naar Friesland waren vervoerd, zouden de fabrikanten en de winkeliers op hun beurt een goede boterham eraan verdienen. Naast de vele tabaksfabrikanten en winkeliers, die we via de vignetten in het Amsterdamse Pipe Museum konden achterhalen, vond historica Anne van Lieshout hier in Leeuwarden een 18e-eeuwse suikerbakkerij en een chocoladefabriek. De winst uit slavenarbeid en de daarop aansluitende contractarbeid heeft de Friese samenleving niet alleen verkwikkende consumptieartikelen opgeleverd, zoals zoete lekkerbeetjes en opwekkende koffie, chocomelk en andere heerlijkheden, maar ook mooie gebouwen, zoals het voormalige theepakhuis van Dijkstra aan de Ewal of het tegeltableau uit de theepakkerij ten Brink aan de Emmakade, wat nu te zien is of bewaard wordt door het Museum Prinsessenhof. Consumptiegoederen leiden ons naar een geheel andere vorm van betrokkenheid bij de slavernij, namelijk de protesten tegen slavernij in Friesland. In de Vaderlander van 1775 stond een oproep tot een consumentenboycott van een anonieme auteur. Hij vergeleek het water van de koffie met het zweet en het bloed van de slaven. Ik citeer: "Drink zulk bloed dat om wraak schreeuwt en noemt u zelf dan nog een beschaafde Europeaan," luidde zijn hartekreet, die in Leeuwarden door boekhandelaar Alex de Chalmot vanuit de Nieuwstad werd verbreid. Maar in tegenstelling tot in Engeland zou in Friesland nog in de rest van Nederland een koffie- of suikerboycott van de grond komen. De consumentenboycott als protestrepertoire uit de 18e eeuw werd 2 eeuwen later pas succesvol ingezet bij de Nederlandse acties tegen apartheid in Zuid-Afrika. Toch was er wel degelijk een sterke beweging in Friesland die zich tegen de slavernij keerde. Deze abolitionistische beweging was zowel liberaal als christelijk georiënteerd. Als stagiair bij Tresor verdiepte Niek Hemmen zich in de Provinciale Friese Krant, dat zich afficheerde als orgaan van de stelselmatig liberalen. In januari 1849, zo'n 75 jaar na de hartekreet in de Vaderlander, opende het dagblad met een voorpagina vullend pleidooi voor, ik citeer, de onmiddellijke afschaffing der slavernij zonder een vergoeding voor den slavenhouder vanwege een beweerd, doch niet bestaand recht van eigendom. Het was een opmerkelijk standpunt, omdat het spanningsveld tussen eigendomsbelangen en vrijheidsprincipes de liberale abolitionisten in Nederland destijds verlamde. Zo niet in Friesland, waar ook een actieve, christelijk geïnspireerde anti-slavernijbeweging vorm kreeg onder de bezielende leiding van de Harlinger dominee Cornelis Voorhoeven. Als correspondent voor Friesland van het tijdschrift van de Nederlandse Maatschappij ter bevordering van de afschaffing van de slavernij, het is een hele mond vol, zamelde hij geld in voor individuele vrijkoop van slaafgemaakten. Voorhoeven was ook degene die in 1858 hier in Leeuwarden, waar nu het muziekcentrum Schaaf is gehuisvest, een bijeenkomst met de Britse abolitionist
sorry, dit is een moeilijk woord, of een moeilijke naam, Gamerorzov, van Russische herkomst, opende en afsloot met gebed. De welwillende verslaggever van de Leeuwarder Courant verklaarde dat de aanwezigen na afloop, ik citeer opnieuw, volkomen overtuigd waren van de plicht en de roeping der Nederlandse natie om met alle ijver de emancipatie der slaven te bevorderen. Het zou toch nog 5 jaar duren, tot 1863, nadat Engeland in 1833 en Frankrijk in 1848 de slavernij hadden afgeschaft. Nederland was bepaald geen gidsland in deze kwestie. Cornelis Voorhoeven bleef ook na 1863 betrokken bij het lot van de bevrijde slaven. In het voorjaar van 1877 organiseerde hij een 3-tal optredens in Harlingen, Leeuwarden en Sneek van de Fisk Jubilee Singers. Dat was een groep Afro-Amerikaanse zangers die geld ophaalden voor de scholing van vrijgemaakte slaven en hun nazaten voor de Fisk University in Nashville, Tennessee. Honderden inwoners van Harlingen en omgeving vulden de nieuwe kerk in Harlingen en betaalden entreegeld voor het goede doel. Als eerste nummer ruiste het Steal Away to Jesus langs de gewelven, staat in de Harlinger Courant. Volgens de Leeuwarder Courant was van 1 april had het concert in Harlingen met 1400 gulden nog 400 gulden meer opgebracht dan het concert in de Grote Kerk in Leeuwarden. Hier zien we, geloof ik, een beetje concurrentie tussen beide steden. Maar het zegt natuurlijk ook heel veel over de positie van Voorhoeven in Harlingen. Voorhoeven was kennelijk een man die zich realiseerde dat de afschaffing van de slavernij lang niet betekende dat ook de ongelijke machtsverhoudingen zouden verdwijnen in één klap. De studenten van de Fisk University waren vrij. Maar hoe vrij waren ze om te leren en zich verder te ontwikkelen als er onvoldoende middelen waren voor collegegeld en voor het in stand houden van de universiteit? Welk soort werk konden ze vinden zonder opleiding of zonder netwerk dat hen met de juiste mensen in contact bracht? Dat soort ongelijke vrijheid door ongelijke middelen gold evengoed voor de verhoudingen in de Nederlandse kolonie en voor degenen die voor of na de afschaffing van de slavernij vanuit de koloniën naar Friesland zijn gekomen. Ik nader het eind. Met dit boek wilden we zichtbaar maken op welke uiteenlopende manieren Friesland en de Friezen in de loop der eeuwen betrokken waren bij de slavernij, ook als zij daar zelf niet direct mee te maken hadden. Daarnaast hebben we aandacht besteed aan stemmen en activiteiten van deze mensonterende praktijken al in een vroeg stadium ter discussie stelden. Want er wordt wel gezegd dat wij slavenhandel en slavernij in hun tijd moeten plaatsen. Een tijd waarin dat als normaal werd beschouwd. Dat blijkt een te simpele dooddoener. Niet alleen omdat er in die tijd zelf al kritiek werd geuit, maar ook omdat we er ons op die manier iets te gemakkelijk of veel te gemakkelijk van afmaken. De uitspraak dat we slavenhandel en slavernij in hun tijd moeten zien suggereert dat het verleden een vreemd land zou zijn, op verre afstand van waar we ons nu bevinden. En deels is dat ook zo. Maar lang niet altijd en lang niet overal. Het kan bij diverse gelegenheden dichtbij komen of dichtbij gebracht worden. Zoals met de oprichting in Wolvenga, Scherpenzeel en Peperga van standbeelden ter ere van Pieter Stuyvesant in de jaren 1950 en 1980 van deze eeuw. Maar ook met de komst van Molukkers na de verloren rekolonisatieoorlog in Indonesië kwam het koloniale verleden als een soort boemerang terug naar de Friese bossen in Vochtelo en Weldemerk. Zij, evenals Surinaamse en Antilliaanse Friezen, kunnen ons het nodige leren over de actualiteit van het koloniale verleden in het dagelijks leven van nu. Tegelijkertijd
moeten we steeds opnieuw nadenken over de vraag hoe we het verleden vanaf een afstand kunnen beschouwen en tegelijkertijd de nabijheid ervan kunnen onderzoeken. De gelijktijdige afstand en nabijheid van slavernijverleden ervoeren wij als onderzoekers en die is in ons boek ook zichtbaar in de manier waarop we de lezers, de wandelaars en de fietsers heen en weer door de tijd worden geleid. Al lopend en fietsend verplaatsen we ons niet enkel langs diverse locaties, maar we verplaatsen ons ook door de tijd, van de 17e-eeuwse slavenhandelaren tot de 19e-eeuwse voor- en tegenstanders van slavernij. En van de 18e-eeuwse vaargasten tot de 20e-eeuwse standbeelden en straatnamen. Ik wens u allen veel inspiratie op uw wandelingen en fietstochten door de prachtige Friese steden en provincie. Dank voor uw aandacht en... Oh, sorry. Dank voor uw aandacht en dank voor alle mensen en instanties die ons geholpen hebben bij de opzet en de afronding van dit project. Ja, en dan is nu het moment om aan Anton Scheepstra te vragen het eerste van de 2 eerste exemplaren, ik weet nooit precies hoe ik dat moet uitdrukken, uit te reiken. Allereerst aan Jalisa Schiphorst, die een van de voorvrouwen van de Friese Black Matter-beweging was. U zag er eventjes er net voorbij komen op een foto. En vervolgens aan Sijbrand Buma, de burgemeester van de hoofdstad van deze inspirerende en veelzijdige provincie. Anton. Dankjewel Barbara voor jouw hele mooie verhaal. Dat geeft ook heel erg goed aan waar dit boek over gaat en waarom ik ook als uitgever zo trots ben om dit boek te kunnen presenteren hier. Barbara heeft het nu in 1 versie allemaal verteld, maar eigenlijk staan er in dit boek 83 verhalen. Van 83 plekken in de provincie, in 4 steden, of in verschillende steden zelfs, maar ook op meer op het platteland. Die door de tijd heen, door de eeuwen heen, dit boeiende verhaal vertellen. Waar wij, ik zal het ook eerlijk zelf zeggen, heel weinig nog van wisten. En mensen die het boek gaan lezen ook op dit moment nog weinig van weten. Maar dat zeer, zeer belangrijk is om er kennis van te nemen. Ik heb de doos al een heel klein beetje volgesneden. Ik denk dat ik niet zo heel erg veel geweld hoef te gebruiken, maar ik moet natuurlijk toch een beetje... Zal ik nog maar even helpen? Nee, het is al gelukt. En het valt ook mee met hoe zit het nou met het eerste exemplaar, want er liggen bovenop 2 exemplaren gewoon. Dus ik kan gewoon beginnen met voor Jalisa. Ik zal even voorbij komen, voor mensen die nog een fotootje willen maken. Die is voor jou. En meneer Buma, die wil ook. Nee. Ja, Wacht nog even. Sorry. Ja, dankjewel. Ik weet niet of de microfoon aanstaat. Oké. Ja, dankjewel. Ik vind het een hele eer dat ik het allereerste exemplaar van dit mooie boek in ontvangst mag nemen. Het gaat zeker een bijzondere plek krijgen op in mijn boekenkast. En ik zou er heel graag iets over willen zeggen. Dus ik ga er wat over vertellen. Nogmaals bedankt voor het allereerste exemplaar van Sporen van het Fries slavernijverleden. Sporen van het slavernijverleden in Friesland. Toen ik hoorde dat er onderzoek werd gedaan naar de sporen van het slavernijverleden in Friesland, was ik al enorm enthousiast. Ik las het boek van Barbara en ik moest in de eerste instantie denken aan de allereerste keer dat ik leerde over het slavernijverleden van Nederland. Dit was nietsvermoedend en uit eigen nieuwsgierigheid achter de schoolcomputer in groep 6. Op school hadden we wel geschiedenisthema's als de Gouden Eeuw, maar het waren vooral altijd de witte helden op zee waar we over spraken. De VOC en de WIC hebben ons land rijk gemaakt
En daar moesten we maar trots op zijn. Maar we hadden het nooit over een roofstaat of over 250 jaar slavernij met vervolgens 10 jaar dwangarbeid van zwarte mensen. Laat staan sporen van het slavernijverleden in Friesland. Ik vind het bijzonder om te lezen dat plekken waar we nog ook maar niet een seconde bij hebben stilgestaan, toch een link hebben met ons slavernijverleden. En dat maakt de mensen die het boek lezen er voortaan met een andere blik naar gaan kijken. Het slavernijverleden is altijd gezien als iets wat ver van ons afstaat. Wat mij zo goed deed om te lezen, is dat Barbara Henkes in haar boek ook aangeeft dat het niet zo is. Met dit boek schrijft Barbara Henkes dat ze niet alleen de geschiedenis wil vertellen, maar ook nieuwe inzichten wil bieden over de Friese geschiedenis in de hoop op een samenleving waar iedereen zich thuis kan voelen, waarin we inclusief herdenken en inclusief feestvieren. Inclusief herdenken is iets waar ik op dit moment ook samen met Pier 21 en Evelyn Andel onder andere over in gesprek ben. Ik vind het ook een mooie ontwikkeling dat ik al mee kan denken in hoe we zo'n plek, zoals hier in Tresor, een prachtig archief, meer inclusief kunnen maken. Ik zou ook niets liever willen dat boeken zoals Sporen van het slavernijverleden in Friesland met bijbehorende fiets- en wandelroutes onderdeel zullen uitmaken van het lesprogramma op onze scholen. En dat het taboe op praten over onze gedeelde geschiedenis verdwijnt en in zijn volledigheid wordt verteld. Laten we daarbij niet vergeten dat het slavernijverleden niet is waar de geschiedenis van zwarte mensen is begonnen, maar wel de reden is waarom we er vandaag de dag nog steeds kampen met ongelijkheid in ons huidige systeem. Tijdens de Black Lives Matter demonstratie hier in Leeuwarden is de vaak verborgen pijn van zwarte mensen in Friesland heel even zichtbaar geworden. We zagen kwetsbaarheid, ontlading en verdriet, maar ook blijdschap, liefde en verbinding. Velen voelden zich op dat moment gehoord en gezien. En ik vind het dan ook echt van groot belang om dat vuurtje niet te laten doven. Dat we er met dit boek nog niet zijn in Friesland is wel duidelijk, maar het is zeker weer een stap in de goede richting. Ik vind het ook bijzonder dat Fabiola, Kook en ik een plekje hebben gekregen in dit boek. Met de prachtige foto die we net zagen. Het erkennen en leren van onze geschiedenis is een stap dichter bij een gelijkwaardige samenleving. Maar ook belangrijk is het dekoloniseren van onze geest. Dank u wel. Yes. Eens even kijken. Nee, dat was hem niet. Yes. Deze. Ja, daar hebben we hem. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. En ik had nog een ander eerste exemplaar voor de burgemeester van deze stad, meneer Buma. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik weet niet of u nog wat wilt zeggen, graag. Nou, graag. Ja, Ja. gaat u gang. Wel voor een microfoon graag. Ja. Dat is voor de mensen thuis. Deze microfoon? Nou, allereerst mijn complimenten aan Barbara Henkes voor het schrijven van dit ontzettend mooie boek. Het bijzondere vind ik de Friese geschiedenis, daar is al heel veel over geschreven. En er is altijd een rode lijn in die Friese geschiedenis, een soort basisnarrative, en dat gaat over de vrije Fries. En niet voor niks is een van onze symbolen, hij staat niet op de route volgens mij, de steen bij Warms, lever deer als slaaf. En het bijzondere van dit boek en ook van het moderne onderzoek van deze tijd is dat eigenlijk laat zien dat dat verhaal van die vrije Fries ook wel iets van een mythe heeft. Namelijk dat er naast het verhaal van de vrije Fries ook het verhaal is van heel veel onvrije mensen, soms in Friesland, maar veel vaker daarbuiten, die met hun onvrijheid maakten dat die Friesen zich vrij voelden. En nu eigenlijk komen we in een tijd waarin die twee onderscheiden geschiedenissen samenkomen. Waarbij je het verhaal van de vrije Fries niet kan zien zonder de onvrijheid die hij teweegbracht. En waarin je het verhaal ziet van de toen onvrijen die eigenlijk deel uitmaken van het vrije Friesland nu. En daarmee is volgens mij het hele project wat nu hier, maar ook wereldwijd gaande is, naar een geschiedenis eigenlijk herschrijven van de helft naar het totaal, het herstellen van een gat wat er eeuwenlang heeft gezeten.
En daar past dit boek heel erg mooi in. Nou is het natuurlijk heel fijn om te zeggen, dat was vroeger. En ook wel in het verhaal, we hebben heel lang gedacht, ja, zo was die tijd nu eenmaal. En ik geef toe, ik denk voor heel veel Leeuwarders en Friezen was het nu eenmaal zo. Maar ook in het verhaal van Barbara Henkes zat er iets dat er toch in die tijd ook al wel een sprankje moet hebben gezeten van dat men doorhad dat het niet helemaal klopte, die slavernij. Want u zei al, slavernij mocht in het buitenland, maar in Nederland niet. En als we het normaal gevonden hadden, was het in Nederland ook geweest. Maar blijkbaar was slavernij toen al iets waarvan men toch dacht, maar een beetje ver wegstoppen. Kortom, de gedachte dat het totaal normaal was en dat we kunnen zeggen, men wist niet beter. Voor een deel was het zo, maar voor een heel belangrijk deel ook niet zo. En als ik dan nu naar de tijd van nu kijk, is natuurlijk de grote vraag, zijn we er dan vanaf? Nou, 1863 weten we allemaal, slavernij afgeschaft. Nog een aantal jaren, volgens mij, zei Janice dat al, de contractarbeid die in wezen ook een soort slavernij was. En daar kwam die foto uit voort van die tabaksfabriek. Al die mensen die daar staan met de werkgever, maar dat is gewoon een blanke opzichter in een wit pak, die even laat zien wie er hier de baas is. Maar als we nu vandaag, als de winkels weer open gaan, onze boodschappen doen en we vragen ons af, wie heeft die mooie schoenen gemaakt? Dan krijgen we eigenlijk dezelfde foto, maar nu in Bangladesh. En als we ons afvragen, dat goedkope mobieltje, waar is dat gemaakt? Dan komt er ook zo'n foto, maar dan uit China. Dus als we alleen maar denken dat slavernij, en laat ik het zo zeggen, extreme verschillen die niet te verantwoorden zijn van vroeger zijn, dan is dat niet zo. Dus dit boek neemt ons mee, wat mij betreft, naar een slavernijverleden. Maar het zou ons nu ook moeten brengen naar een heden. Wat misschien niet letterlijk slavernij is, maar wat nog steeds maakt dat de welvaart hier gebaseerd is op armoede en ook onderdrukking elders. En laten we hopen dat dit boek er dus toe bijdraagt, dat we onze geschiedenis leren kennen. En vervolgens dat doen waar geschiedenis voor is, om beter de toekomst tegemoet te gaan. Dank u wel. Ja, dames en heren, we komen aan het eind van deze mooie en belangrijke middag. En ik bedank de burgemeester, Jalisa, Barbara en de uitgever voor de toespraken en het boek. Ik draag mijn hele leven al een titel mee uit mijn studententijd van Pieter Geil, Geschiedenis als medespeler. En ja, ik denk als je deze middag zou willen karakteriseren of daar een betekenis aan willen geven, dan zou je in elk geval kunnen zeggen dat geschiedenis in de materie die we vanmiddag hebben behandeld echt een medespeler is. De geschiedenis is niet dood, de geschiedenis is niet eens voorbij, maar speelt mee. En dat besef, als we daar goed mee omgaan, ja, dat is denk ik een van de grote winsten die we kunnen hebben uit deze discussie en de hele stof waar we ons vanmiddag over hebben gebogen. Dus nogmaals hartelijk dank iedereen hier in de zaal. Ook, het klinkt een beetje ouderwets, een beetje jaren 60, ook de kijkers thuis, zeer bedankt. En mensen, lees het boek. We zullen ook zorgen dat het boek zoveel mogelijk gelezen gaat worden. Nogmaals hartelijk dank en tot een volgende keer. Dank u wel.